Goedemiddag, het is 4 uur. Welkom bij Joet. Op een lemmer is van de man een casino oerval. Een 19-jarige man die het vertocht waard van de oerval en ik onhouden wie, is intussen weer vrij. De politie is nog druk op zoek naar de echte dieres. Correct vaartolven komt er een man met een helm op het casino binnen. Hij bedriegt de balie-werkster met een vuurwapen en is gejailed. Daarna naait hij uit op een scooter. De politie start voort een burgernetactie. Uiteindelijk is het een buurtpolitie die denkt de scooter op de Hamke Stritte te sjem. De politie gaat gelijk daar actie oer. We dachten, wat is er aan de hand? Nou ja, en Gerard die ging even naar buiten om te kijken wat er aan de hand was. En hebben het gearresteerd, meegenomen. Maar hij kent het net die in, hè? Nee, hij lag naast me. Ze zijn net wakker geworden. Dus om een kwartier vertolven toen de oerval wie hij gewoon bij die. Ja, lag te slapen. In de ring van de middag is de man vrijlitten. Hij had niet maar de oerval op het casino te krijgen. Er wordt te min onjef te dienen van vandalisme. De politie van het Heerenveen is daarom een anti-vandalisme project begonnen. In de Vogelbuurt van de Heerenveense week de Graiden worden deze week flyers uitdeeld. Daarmee wil de politie bewoners wijzen op het belang van onjeften. In de Vogelbuurt wordt alle weken wel wat vernield. Wij hadden de indruk dat mensen te min melden. Ik kan me dat aan de ene kant wel voorstellen, want de pakkans is vrij gering. En om dat te vergroten hebben we toch de hulp van de burgers nodig. Als het project een succes wordt, wil de politie het ik uitbreiden naar Orenwieken op het Heerenveen. De telefonische helpdienst Sensor had de afgelopen dagen een stream telefoontjes gekregen over de gebeurtenissen in Noorwegen. Een protte meisje maakt haar zorgen dat zoks in Uslaan ook gebeuren kan. De meisken die bellen hebben vaak geen oren waarbij ze haar verhaal kwijt kunnen. Ook naar de shitpartij in Alphen aan de Rijn en naar de moorden op Pim Fortuyn en Theo van Gogh namen tal telefoontjes staan. De mem van een 3-jarig jonkje uit Balzet is het vrijlitten. Ze ziet het vast op verdenking van zwiere mishandeling van haar zwansje. Dat gebeurde heel juli. Dat de mem vrijlitten is, betekent net dat ze geen vertochte meer is, zal het justitie weten. De 22-jarige vriend van de vrouw wordt nog wel 30 dagen vasthouden. Het jonkje lijkt nog heel tijd in het ziekenhuis in Greens. Zijn tasten wordt zwaarwekkend, maar stabiel neemt. Beste opvang De Wissel in Ljouwert zit grootvol. In het asiel zit op dit stuit 180 katten. Dat is een nieuw record. Er worden bij de Wissel al meer kattenopvang als er plak voor is. Al die katten moeten wij weer een nieuw plekje voor vinden. En ja, dat is gewoon lastig, omdat we zo ontzettend veel katten hebben nu. Dus dat wordt weer wat moeilijker dan vorig jaar. Daardoor is het voor de maaiwerkers flink onpoortje om alle beesten te verzwaren en alles kind te houden. De oorzaak van het probleem lijkt bij de meesten zelfs. De sloop van een tal flats in Ljouwert zorgt het voor extra drukte. Meesken hebben had ze verhuizen vaak geen nocht om haar een kat mee te nemen. Op Jouwer is Joet weer de traditionele boerenbrulloft viert. Ludo en Anke trouwden Joet in mooie oude kleren en waren toont aan het publiek. Het is voor de 50ste keer dat de brulloft viert wordt. Maar voor Anke en Ludo is het net echt. Meestentijd wordt het houdelijk wel echt sletten, maar Anke en Ludo hoop je dat letter nog eens te dwaan. Dus liek het al hier wel heel echt, maar alles erop in de roon. Maar hindes en koets worden ze bij Herema Staten gebracht om het ja-wut uit te spreken. Ludo van der Weijden, neem sto on. Was die wettige vrouw. En zo is de 50ste boerenbrulloft een feit. En dat besluit dan nog het waar. Joen en vannacht bleef het droeg, het kwam het al een graad als 4 en er kan een mistbank ontstaan. Morgen bewolkt en zinnen, de temperatuur rint weer wat verderop. Het is morgen maximaal 23 graden. En dan zou je het nijs in het kwad. Langere reportages, keertje en om zo eens horen. Graag om dadelijks en vanavond nog een mooie dag verder.